probeer het zo rug mogelijk, hè? Ah, goeie! Mooi we jou dadelijk wel even wat vregen? Waar ben je jou met waanden? Ik ben strepen aan het zetten. Ja, eerst verklikken en morgen komen er nieuwe strepen erop. En al die strepen die wij dus in Friesland sjuggen op de verschillende fietspaden, daar ben je dus verantwoordelijk voor. Oh, net al jij, hè? Maar wel gedeelde, ja. En is dit nou nog een precies werkje? Ja, je probeert het zo rug mogelijk, hè? De oude stippellijn val je en dan verklikken naar de boetekant. En morgen komt een grote machine en die zet de kantlijn erop. En hoeveel meter met jou nog? Dit is nog 5 kilometer en 5 kilometer waarom. Nou, dan wens je je nog een soort succes, want je bent er net klaar. Dankjewel. Yo, hoi.